Lieve Marleen, mag ik dat zeggen? Ik denk het wel. Wat een prachtige reis naar je uiteindelijke droom, de individuele Olympische medaille, hebben we gedurende 6 jaar gehad. En een bijzondere, met vele ups, enkele downs, maar ook echt unieke momenten. Laat ik bij het begin beginnen. De eerste keer dat we echt in gesprek kwamen over een mogelijke samenwerking, staat me nog vers in het geheugen. Tijdens een, wat wij noemen, vakantiewedstrijd in Hamburg kwam de vraag. Wat moet ik doen om een wereldrecord te zwemmen? Nou, die had ik nog niet eerder gehoord, maar gaf op dat moment al je tomeloze ambitie aan. Het eerste traject was ook bijzonder. De omscholing naar een andere techniek was de eerste horde die je moest nemen. Op schoolse wijze echt elke dag aan techniek werken. Eerst grof en daarna detail. Was ook een traject dat ik nog nooit bewandeld had. De mooie reportage van Holland Sport, waar ik maandelijks nog wel een keer op aan word gesproken, gaf precies weer aan wat het was. Zwemles voor een topzwemster. Waar we eigenlijk resultaten op de korte termijn uit ons hoofd hadden gezet, althans, dat probeerde ik, kwamen de eerste mooie tijden al binnen enkele weken op de klokken. En het eerste wereldrecord kwam er binnen een jaar. Ook voor mij onvoorstelbaar snel. Niet alleen de tijd, maar vooral de snelheid van je leerproces heeft me enorm verbaasd. Inmiddels niet meer. Ik heb van jou geleerd wat deliberate practice echt betekent. Discipline, herhaling en weer die tomeloze ambitie. Alleen die droom, de individuele medaille, die kwam er helaas niet meteen. Wel een mooie gouden in de estafette. Met terugwerkende kracht ben ik eigenlijk blij dat je droom in 2008 nog niet helemaal vervuld was. Dat heeft ons nog 4 mooie jaren extra gegeven. De unieke momenten gingen door. Dat een zwemster mij komt vertellen dat ze zwanger is, maar in de volgende bijzin meldt dat er na de zwangerschap gewoon weer aan de droom gewerkt kan worden, die had ik nog niet eerder gehoord. Tot een paar dagen voor de bevalling doorzwemmen en een paar weken daarna weer aan de slag gaan is bijzonder. Ik geniet nog na van de trainingskampen waar dochter Hanna de onbenoemde mascotte van de ploeg werd en jij daarmee de bewonderde Ma Veldhuis. Ik kan nog heel veel anekdotes vertellen, maar laat ik eindigen met de droom. Dat ik een bronzen medaille van de Olympische Spelen in Londen kan voelen als goud, hoef ik jou niet uit te leggen. Lieve Marleen, dat we nog mooie en unieke momenten gaan meemaken is zeker. Dat je 10 dagen voor je uitgerekend bent nog even een interview doet, ongetwijfeld na deze week enkele kilometers te hebben gezwommen, zegt eigenlijk alles. She leaves nothing in the tank tonight, scandeerde de speaker tijdens de WK in Melbourne toen je iets te enthousiast vertrok. Dat zal waarschijnlijk altijd zo blijven en dat hoop ik ook. Geniet van je leven, groet, Jaco.